Lekkerij, wetter onder de vlier. Simmers te warm, winters te koud. Het gebouw in de Zuidlanden is pas 4 jaar iepene. Maar zo'n die tijd rijnt het klachten. Zo vallen dat het gebouw nog heel tijd net officieel opleveren is. Het is bijvoorbeeld in de winter veel te koud. Dan zitten kinderen daar met de jas aan, kachels aan. We hebben zelfs wel chocolademelk laten brengen. Klimaattechnisch is het ook niet op orde. Er is ook onder de vloer veel water, veel schimmelvorming. Ja, dat is gewoon niet goed voor kinderen. Dus ik heb gezegd, hoe vervelend het ook is, het moet daar prettig vertoeven zijn. Je kind zit daar hele dagen op zo'n school en je wilt niet dat dat in een omgeving is waar het niet goed is om te zijn. In al die 4 jaar hadden er al vaak reparaties plakvoen. Maar die gaan net holpen. De gemeente doet de squallen na de jesvakantie nou 8 weken dicht. Omdat de problemen zo groot zijn dat we denken dat het niet mogelijk is om het tussendoor te doen. We willen ook de school daar niet mee lastigvallen en de kinderen. En we willen ook in één keer al die klachten die er over dat gebouw zijn opgelost hebben. Dus ik heb besloten om er een noodgebouw tijdelijk naast te zetten. En de school te ontruimen om in die weken tussen kerst en oud en nieuw de hele boel aan te pakken. Vooral het installatiewerk had nooit goed west. De financiële strop werd roest op zo'n ton. De gemeente betelt de kosten eerst wel, maar wat beziek je die te verhellen op de installateur.